En de andere stekjes staan hier. Dit is al een nieuwe trouwens. Maar ik vul ze dus elke dag een beetje bij. Het water verdampt al op het schoteltje. En de plantjes, nou ja, die staan dus in vochtige potgrond. Ook weer een potgrond. Waarom niet compost zou je zeggen? Want ik gebruik altijd compost. Omdat de compost op is. En de potgrond was in de aanbieding bij de Aldi deze week. Dus doe je voordeel mee, zou ik zeggen. Hou ze goed nat. Stekjes. Kijk, deze is alweer aardig aangekomen. Die kan ik alweer opnieuw stekken, die vaderplant. Maar nou ja, dit is even een probeerseltje weer om te kijken of het allemaal een beetje gaat groeien. Nou, deze is ook allemaal goed aangekomen. Dit was een stekje in de volle potgrond gezet. Dit is toch, ja, dit is ook compost. Compost zeg ik, potgrond. Maar goed nat houden, dus nou, dan gaat het wel weer groeien. Hebben jullie nog tips of adviezen? Laat ze vooral weten. Hoi.